Ik had op mijn bord gezet, op een sits, samen Donlop en Famous of broodje bapao. Voor de 14-jarige Toby uit Haarlem kwam tijdens Bevrijdingspop zijn grote droom uit. Ik mocht meerappen met Donlop en Famous met de op een sits voor 40.000 man. En dat allemaal dankzij zijn kartonnen bord. Dus ik moet je zeggen, ja, dus dit. En ik liep zo dus helemaal naar voren toe. En ik zie gewoon dat er echt heel veel mensen staan. Dus ik denk, ja shit, het gaat me nooit lukken om helemaal naar voren te komen. Tenzij ik doe alsof ik mijn moeder kwijt ben. Dus dat deed ik toen. En toen ging ik met dat bord onder mijn arm, ging ik eigenlijk ja, roepen naar mijn moeder. En toen liet iedereen me vrij snel erlangs. Omdat ja, die vond het allemaal zielig. Zo'n jongetje die op zoek was naar zijn moeder. Op zo'n, met zo'n groot festival. Ik zag net een jongen met een bord, met een... kijk, hij. Wat staat er op je bord? Op een zit, samen, Donlop en Famous. Ik dacht gewoon, ja, weet je, volgens mij zijn het wel sympathieke gasten. Misschien moet het wel gewoon lukken. Bedoel je dan dat jij hier komt en dat je gaat rappen? En let's go, man. Kom. Extreem veel adrenaline natuurlijk. Ik was nog nooit zo hyper geweest ongeveer in mijn leven. Ik was natuurlijk ontzettend bang dat ik mijn tekst zou vergeten. Of dat ik zou struikelen, ik weet niet wat, weet je wel. Of dat ik tegen ze aan zou lopen. Maar eigenlijk op het moment dat ik het podium opliep, ja, vergat ik dat eigenlijk allemaal. Ik dacht eigenlijk gewoon van, ja, dit ga ik misschien nooit meer in mijn leven meemaken. Ik moet hiervan genieten. Dus toen ging ik er helemaal voor eigenlijk. Toby, laat je over Toby! Toby, dames en heren! Ja, het was absurd. Gewoon, je zag rijen met mensen. En die gasten waren echt ontzettend aardig. Die Twan en die Willem. Ja, echt fantastisch. Laat je horen van Toby! Ik had nooit durven dromen dat ik dit ooit zou meemaken. Het was echt, ja, het is echt van de mooiste, ja, misschien wel het mooiste moment aan mijn leven, denk ik. Dat was echt absurd. Ik ga het sowieso maandag met iedereen op school erover hebben. Ik bedoel, het is niet zomaar iets. Ik vind ook dat iedereen ervan mag weten, want anders sta ik niet op dat podium. Vetste ervaring ooit? Vetste ervaring ooit.